Genomineerd als Helma Notaris Ondernemer van het Jaar. Reijer den Hartog. Hallo, ik ben Reijer den Hartog. Ik woon in Kolm. Samen met mijn vriendin Annie Boekholt hebben we daar een melkveebedrijf. In het jaar 98 zijn we uit de Betuwe naar Friesland verhuisd met onze koeien. Dat waren er toen 80. Nu zijn het er 500 geworden. We verzorgen die dieren met 5 man personeel. En dit proberen we zo goed mogelijk te doen voor mens, dier en milieu. Als boerenzoon rolde ik van school af en ben eigenlijk vanzelf in de melkveehouderij terechtgekomen. In het midden van het land had ons bedrijf geen bestaansrecht en we zijn toen verhuisd naar Kolm. Dit was een vrijwillige verhuizing, puur omdat wij in de randen van Nederland nog ondernemersmogelijkheden zagen. Ons melkbedrijf bestond toen uit 80 koeien, 1998, en we zijn nu in de loop der jaren doorgegroeid naar 500 koeien. Ik wilde graag altijd met veel personeel werken. Mede zodat ik mijn specialisatie en het leiden van een bedrijf naar voren kon brengen. Wat ik mooi vind aan het melkveebedrijf is, je werkt met de natuur, je werkt met mensen en je werkt met dieren. Het ondernemersklimaat hier in Noordoost-Friesland is goed te noemen. Voor ons bedrijf betekent dit volop ontwikkelingsmogelijkheden. Burgers begrijpen waar boeren mee bezig zijn en gemeentes maken het mogelijk. Wat ons onderscheidt van de andere genomineerden is dat wij een traditioneel bedrijf hebben. En het traditionele bedrijf is melkveehouden in Friesland. We doen dit echter wel in een modern jasje op een grootschalige manier. Die grootschalige manier geeft ons de mogelijkheid om ons te specialiseren op duurzaamheid, natuurwaarde waar het kan en de kringloopgedachte staat daar bij ons voorop. De toekomst van ons bedrijf zie ik voor mij met een kleine groei in het aantal koeien. Voor het stukje educatie een groei. Ik geniet enorm van het mogen vertellen aan mensen hoe ons bedrijf draait, hoe de landbouw draait.